soms, hè. Soms dan hebben we mazzel. Tenminste, ik hoop het vandaag. Want hier zien we al een aantal keren geweest. De allereerste keer had hij de goede mens geen tijd, toen moest hij weg. En daarna was hij nooit thuis. En nu... Goeiedag! Oh, oh! Eindelijk is de man eens een keer thuis. Dat is ook zien. Ja, nee, toen had je geen tijd. Nee, toen moest ik echt vlot weg. Toen moest je vlot weg. En daarna zien we nog een aantal keren heen geweest, maar toen worden nemens thuis. Dat kan best, joh. Je bent niet zoveel, hè. Je moet profiteren van de vrijheid wat ik heb. Kijk. En wie is dat? Kleinzoon. Kleinzoon. Ik maak dat even toe. Vind je dat goed? Ja, maak het even toe. Ik nu even op, joh. Ik loop het dus naar de armen. Was het lampje kapot? Nee, die geluidsjes waren hartstikke nut. Ik kan ze toch stubben en dan het regen. En biertjes? Dat valt net, joh. Het is niet zo dik aan. Want ik heb dan de nachtverlichtingen. Dat is voor de boeven. Die moeten vrij weghouden. Ik heb het even vast. Nieuw. In Bemelen komen toch geen boeven of al? Nou, Kambus Corby. Die hebben die verkeer, hè. Die zijn Corby. Ik ga nog even kijken wie laat het is. Ben je ook op de gevel? Ja, ik ga maar eens kijken. Of dat ook wel klopt. Dat klopt al. Nou, hoort je boete. Ja, je kunt straks zien wie lang we nog hebben totdat deze aflevering erop zit. Hier rechtsboven, hè? 11:24. Nou, sorry. Nick, dat is wat je God, ja. De tijd gaat heen en komt niet weer. Oh man. Oeh. Kreeg ze toch niet van mijn neus nou, of al? Nee, maar we zien er elke dag op tv. Wat heb je dan vandaag weer gezien? Heb je dat niet gezien? Dan moet je maar eens kijken, daar kent je de klok op gelijk zetten. Het is niet waar. Ja. Ach zo, nou zie ik het toch. Ja. Ja. Dus we zien er elke dag op tv en dan zou ze net één keer nog eens zwaaien. Nee, hoor. ja. Maar wel een mooi programma. Nou, wacht, bij deze dan. Goed zo. Hey, prettige dag. Een heel mooi programma. Oh, dank je. We komen van Landgraaf van Schaasberg. We hebben een rondje gefietst. We hebben er gezegd van, we gaan zulke pissen voor een vervingen. Nou, we hebben die gevonden. Hebben we weer een hele goede dag. Nou ja, dan kunt je inpakken en terug naar huis, hè? Ja, maar we gaan nog even richting Stijn, dus rondje. Nou, amuseer ook. Ja. Geniet ervan. Prettige Prima, dag. oké. Oh ja. Ik zag de auto staan. Ik denk, oh. Wat leuk. Hoi. Goh. Oh, nou is het ondertussen goed. Ah, die zien de ladder op het brullen. Godverdomme. Ja, maar er is toch ook geen weer om... Nou jongens, boven 24 graden ontdoe je hem. Oh. Heerlijk. Ja? En een vrouw. Serieus? Is het leuk om opa mij te Wow. helpen? Ja? Altijd. Nou, je moet hem af en toe even inschakelen. De derde hand. Ah, dat trapje had ook al het een en ander meegemaakt, of niet? Ja, het jaar 60 de oorlog met gemaakt. Kijk. Heb je vakantie? Ja, nog wel. Nog 2 dagen denk ik. Dan mogen we weer beginnen op Zuid. Wat Duits op zo? En werkenbouwkunde. 2e jaar begin ik nu aan. Oké. Dat is pittig. Ja? Op jongen, laat de poortzakken. Dat rot je nog niet zien. En wat wil ze met werktuigbouwkunde gaan doen? Eigenlijk wil ik kattekeningen leren. Dus technisch maken, 3D-modellen. Meer die kant op. De ontwerpkant op, van achter de techniek. Oké. Maar opa is toch ook een techneut, of niet? Opa is automonteur. Ik doe van alles, maatje van alles. We gebruiken ze vooral aan.
Oh ja? Ja, als ze gaat kent, dan weten ze dich te vinden, hè? Het probleem is, kind jij niet gaan verdienen. Nou, we hebben niet echt een verdienmodel. Nee, dat wat we doen. Qua, jij doen, je gaat maken, je gaat repareren, kind jij niet gaan verdienen. Dat is jammer voor sommigen. We doen altijd, behalve 220 en 380, daar blijf je vanaf. Dus dat is, daar heb ik niks met. Ah. Dat is een beetje bang voor de elektriciteit, laten we zeggen. Terwijl 12 volt en 24 volt, op die toes 48 volt maakt niet zo goed. Maar die 220 en de 360 of 380, dat is dan... Dat is toch de gevaarlijke kant van elektriciteit, hè? Ja, nee, daarom. En als je dat niet 100% in de handjes hebt, dan moest je er niet aan beginnen. Aflieven. Ziet je iets van ook zelf in hem terug? Ja? Als je een pap bezorgt, dan mijn schoonzoon dan, hè. Dat is die pap. Dat is dus ook in de kleinmetaal eigenlijk grootgebracht. Hij heeft er 20 jaar gewerkt en door toestand van het bedrijf is er op een gegeven moment renovatie, is dan naar het onderwijs gegaan en dat geeft nu hun les in de lastechniek en Wacht draaitechniek. even, op Zuid kreeg ik les van die eigen vader? Nee, op het MTS wordt het. Oké. Op Oké. Vista of Arkes of welke Ja, naam ja, ze ja. nu hebben gekregen. Heb ik bij mijn pap in de klas gezeten. Toch? Ja. We horen helaas geen andere keus, dat moest wel. Want er wordt toen in Maastricht niks meer. Dus ze moesten alles naar We Heerlen. hebben geen technische onderwijs, hè. Hebben ze niet. We hebben geluid, nu horen ze dus uit de praktijk. Want technische lui worden niet meer opgeleid. Net zoals wie monteurs, loodgieters, elektriciens worden niet meer opgeleid. Het zijn allemaal ITC'ers noemen ze tegenwoordig. Ja. Maar die gaan er weer op. Die gaan op de leidstechniek. Misschien toch leidend gezet van de oude auto's worden niet meer te repareren. Ja. Alzheimer's. Ja. Ik zal ook zeggen, de man van die oldtimers, die zit bij mij in de deur. En daar ben ik ook wel eens binnen geweest. En dat is heel specialistisch werk. Maar hier zit van, ik kan ze beter zelf opleiden. Als dat ik een stagiair haal van een opleiding. Nee, die moet zichzelf opleiden. Dus dat kind niet zelf laten opleiden. Dus er is geen school voor, er is Nee. niks voor. Dat is net het probleem. Zit bepaalde Kijk, ik ben het dan van, ik ben van 16 jaar naar de garage gegaan. Overdag werken, s'avonds avondschool, 3 keer in de week. Slopen in de klas. Hallo in het winters. Wordt gewoon een probleem. Het is min 5 graden dik te werken in de garage. Het is buiten te werken. En dan komt ze in de klas, 23, 24 graden. En dan gaat dat lampje vanzelf uit. Dan lag iedereen plat na een half uur. Dus het meeste heb je in de garage geleerd. Tuurlijk, praktijk. Alles praktijk. Ik ben nog in dienst geweest, heb ik de IP's gehad. Die heb ik ook geen reparatie in gehad. Dus ik ben eigenlijk, ook in de vrachtwagen heb ik ook gezeten. Dus met het woord eigenlijk te smerig werk. Ik weet, als ben ik 16, 17 jaar ben ik een vrachtwagen begonnen. Toen was het die kommerdealer. Hè. Hoe is het nog eraan is dat dan veranderd. Maar die kommer aan de Bedford wordt toen. Dus een verdiepje wat ik al. Ik had over de begin, net 60er, 70er jaren. De vrachtwagen. Hey, en de zonnewiezer, hè? Ja, Zelf gemaakt? ja, gedeeltelijk. Gedeeltelijk. Met een keunschmid. En de spreuk? De tijd gaat heen en komt niet Daar weer. zit dus de Duitse vertaling in. Want hij heeft dus een Oostenrijker met gemaakt. En zodoende komt hij een beetje verdrie de Hollandse vertaling in. De tijd gaat heen en komt niet weer. En dat heeft dan in zijn Nederlandse ook zo vertaald. Hou eigenlijk anders gemoten, maar ik vond de spreuk op zich goed. Klaar. Eenmaal wel ruikt dat hij super precies de tijd aangeeft. hè? Ja, dat moest je instellen. Hè. Ja, maar dat is toch schitterend dat De hoek, wat dat is van de pijler, ja. dat staat precies op die 44 graden. En ik moet hem dus veranderen bij het zomer-wintertijd. Ik moet hem veranderen als bijvoorbeeld het begin van de zomertijd is en het eind van de zomertijd. Dan heb ik een kwartiertje, om het de zonstand leger gaat. Moet ik soms iets geschuiven. Dus dan staat geen met een geodriehoek, staat geen... Nee, dat is Ja. gewoon kijken. Je pakt meestal 12 uur, centraal. En dan zit er meestal aan het eind en het begin een kwartiertje voorlopig. Maar dat werkt perfect. Want dit is eigenlijk, dit zuist niet nergens. En in Oostenrijk hebben ze dus alles geplaceerd, de muurs in geverfd, wit. En het heel eenvoudig voor in een piel op de moer te zetten en een paar lettertjes, is klaar. Maar hier ging dat niet. We hebben dat uitgelaagd, ik dat ken niet, want we moeten dan met het ijzer werken, dat dus met de uren erop, 10 uur komt de zon op en 5 uur gaat ze af. Ja. En dan loopt ze zich wel vooral naar 4 uur. Dan krijg je toch iets de latere stand van de zon.
Ik is iets verlopen, maar het is perfect eigenlijk. Lup. En ja, die 4 sterrenzeigen, hè. Die zijn van mij, mijn vrouw en mijn 2 kinderen. Chic. Dus dat is dan eigenlijk zo gecreëerd. Maar ik wou eigenlijk het kleinste moer, maar toen ben je een maand dood, het goed. En dan heb ik eigenlijk die lampen, dat heb ik niet gemaakt. Die heb ik erbij gepakt. Dus ik maak die zo en zo. Dus ik maak er geen kermis van, gewoon de adelaarkop erop en voor de rest met bloempjes gedaan werken. Dus kijk, dan moest toch de echte smeed hebben. Als we nou 10 jaar verder zien, hè, Ja. wat zou je dan het liefste willen ontwerpen, het liefste willen tekenen? Ja. Ja. Ik heb eigenlijk een liefde voor achtbanen en kermisattracties, steek aan. Maar ook auto's vind ik hartstikke chic. Met achter zit nog een paar leuke hier.